We ben hier bij Tresor. Tresor is een culturele instelling en die past het op alle zaken uit het verleden van de provincie Friesland. Had het dan met cultuur, had het dan met taal. We hebben hier presentaties van studenten die het kardeel Fries volgen, bij ons op school. Zij leren iets voor de Friese taal, ze moeten examens doen, maar we leren dus ook een praktijk stuk doen. Dat betekent dus, ze bedenken iets van, zelf willen wij graag dat Fries in de praktijk zetten. Maar het is een plan van, maar het is een opzet van en die presentatie die ben je hier bij Tresor. Ik kan Fries praten en verstaan. Ik doe het net hollen. En het was eigenlijk een mooie kans om in Fries bij te spreken en alles weer onder de knippel te krijgen. Om weer een beetje Fries te kunnen praten. Er zijn natuurlijk een heel soort studenten die komen uit Friesland bij ons. De studenten doen stages of werkje bij bedrijven in Friesland. En er zijn hele grote Friese bedrijven die vinden het wichtig dat hun stagiairs of hun werknemers het Fries machtig binnen. Dat ze het in ieder geval verstaan kennen, maar het praten is natuurlijk ook nog belangrijker. En daarom hebben wij het kardeel Fries in de beroepscontext opzetten. Ze gaan kiezen uit de uitnaaikamer, de escape room. Dat is in gearworking met de AFOEK hebben we dat opzetten. Dat is anno N versus squalband. En dan moeten ze squalband together met de studenten die dat al jaar hebben en uitvieren. Alles weer vrijmaatje. Dit krijgt zeer zeker een vervolg. We zijn hier al een aantal jaren en dat gaat gewoon terug. Dus het praktiekstuk binnen het kardeel. We zijn druk aan om te zien hoe we het Fries meer gestructureerd in verschillende opleidingen krijgen. We willen het groter maken en uiteindelijk willen we graag krijgen voor het basisonderwijs en het voortgezet onderwijs dat er op papier komt te staan in de mbo-school dat meertaligen, dus ik orentalen, structureel een plakje krijgen in het programma. Nou, en dan ben we denk ik een heel eind.